Hij komt. Sinterklaas is weer in Nederland en hij komt hier aan in Kessel. Hij legt zo meteen aan bij het veer en wij zijn erbij. Kijk eens, daar is Sinterklaas en zie hem zwaaien. Hij is weer in Peel en Maas. Ja, dat is echt fantastisch. We hebben hem al heel ver zien aankomen. En hij zwaait, kijk eens. En we zijn zo blij dat hij weer in Peel en Maas komt. En hier in Kessel als eerste weer aan land komt. Dat is echt fantastisch. Eve? En wie heeft hij meegenomen? Ik heb kleindochter meegenomen, dat is Eve. En Eve die vindt het nog wel een beetje spannend. Maar die gaat wel zwaaien naar de Sinterklaas. Ga maar eens zwaaien. Zie je? Nou, moet je eens kijken. Oh, hoor je? Doet er? Nou, wij zijn erg blij. We gaan hem in ieder geval even zorgen dat hij hier weer veilig uit kan stappen. Dus dan gaan we Sinterklaas even halen, goed? Hoe is het verlopen de reis? We hebben een super reis gehad vandaag. De Maas was rustig. We hebben prachtig weer meegenomen. Dus we hebben heerlijk kunnen genieten boven op het dak van de boot. Veel plezier. Het is helemaal goed in Kessel. Zeker, hè? Hallo, Dag. We zijn er weer. Zo. Goedemiddag. Oh, we zijn druk in Zo, Sinterklaas. wat druk weer, hè. Heel veel mensen. En dan hebben we Sinterklaas. Zo, dag mevrouw de burgemeester. Fantastisch dat u er weer bent. Wat ben ik weer blij dat Ja. ik hier aan mag komen, hier in dat prachtige Peel en Maas. Ja. Sinterklaas, hoe is het om weer in Peel en Maas te zijn? Nou, wat ben ik blij dat ik hier weer in Peel en Maas ben. Die prachtige gemeente. En het doet Sint-Nicolaas heel goed als hij langs het kasteel komt. Geweldig toch, hè? Ja. Wat is uw boodschap aan de kinderen in Peel en Maas? Nou, doe me allemaal een tekening maken en doe ze me allemaal in de schoen. We gaan het doen. Ja, Veel plezier. dankjewel. Dat is toch wel zo. Kijk eens. Ja. Ben jij daar gaan oefenen? En voor- Sinterklaas is aangekomen. Wat vind je ervan? Leuk. Wat staat voor jou hoog op het Sinterklaas verlanglijstje? Een afstuurbare rat. En make-up. En nog meer? Shampoo. Ja heren, wat vinden jullie ervan dat Sinterklaas er weer is? Leuk. Wat staat vandaag of dit jaar op jouw verlanglijstje? Nog niks. Dat moet je nog maken. Ja. En jij, wat wil jij van Sinterklaas? Een auto. Een echte auto? Nee. Wat dan voor een? Een speelgoedauto. Heb jij ook nog iets op je verlanglijstje staan? Nou, vertel eens. Lego en een string, maar die hebben we al vandaag gekregen. Ik vind alles heel leuk, de muziek. En ik vind het heel fijn.
Heb je niet koud? Nou, niet echt. Wat zie jij er mooi uit? Heeft mam gedaan? Wow, wat mooi. Weet je ook wat erop staat? Wat dan? Weet ik even niet. Een Zwarte Piet. Kijk eens, Piet wil jij die tekening? Want Sinterklaas doet die vanavond allemaal bekijken, hè? Wat is het? Oh, wat een mooie. Dank je wel, hoor. Dank je wel. Nou zeg. Dag. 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 Dag meneer. Oh, alsjeblieft. En wat mooi. Wie heeft dat gedaan? Wat goed hoor. Wat mooi. En jij ook al zo mooi. Zo. Goeiedag. Zo. Wat mooi. Wat een mooie Pietermuts. Ja, ik mis toch twee Pieten. Pablo en Pepita. Ik zie ze niet. Dus ze zitten ook niet in die bootjes daarachter, want die waren weer terug. Jongens, ik maak me toch wel een beetje zorgen. Pablo en Pepita zaten niet hier bij de Pieten hier die naar Kessel zijn gekomen. Ik hoor dat wij beelden hebben vanuit Spanje. Laten we even kijken. Nicolaas, ik zie hem afstaan. Hoe het zijn paardje uit het kop en neer. Voorbijende wimpels. Hé, wat hebben we toch veel cadeautjes aan moeten pakken hè, dit jaar. Ongelooflijk, wat een lijstjes dit jaar weer. Jeetje, ja. Maar Pepita, waar is de stoomboot? Dag. We hebben de boot gemist. Nou, dan hebben we een probleem. En nu? Er zit er niks anders op. Dan moeten we onze eigen boot regelen dit jaar. Oh. Meneer! Oh, meneer! Oh, meneer! Meneer, we hebben de boot gemist. Dat is jammer dan, maar we zijn nog hier, dus u kunt opstappen als u wil. Mogen we met u mee? Ja, Oh, dat is fijn. Fijn, we moeten naar Pelenmaas. Oh, daar gaan we dan naartoe. Oké, top, dank je. Dankjewel, meneer. Deze nog? Dankjewel. Ja, en dan zijn dit de laatste. Echt de allerlaatste? De allerlaatste, echt. Dit moet het zijn. Ja, dit moet het echt zijn. Laten we snel gaan. Ja, kom. We kunnen gaan. Oké, kom op de boot en dan varen we naar elkaar naartoe. Oh, komt het toch nog goed? Ja. Nou, gaan we lekker naar Nederland. Ja, lekker. Dat is toch alweer een jaar geleden. Dennis, Vera, Eva, Tim, Wieke. Ja. Vee. Ja, Ja, Vee, Vee. check. Eens even kijken. Op Sebastiaan. Oh ja. Ja, we hebben ze allemaal. Ah, ik denk dat het wel goed komt. En we hebben het hele ruim nog voor liggen, hè? Dus dat is nog nooit alles natuurlijk. Oh, als dat maar allemaal goed gaat. Morgen, dan kun je het zien op Omroep PNM. Het PNM Sinterklaas verhaal vanaf 6 uur na het PNM nieuws. Kijken dus naar het PNM Sinterklaas verhaal. Wij sluiten hier af vanuit Kessel. Morgen dus meer Sinterklaas. En voor nu een hele fijne avond verder.